De regionale squallenvoetbalfinales. Waar zitten met je 8 maaien wie het dan Safier? De vrouwen uit groep 8 van CBS de Wienloos uit de Harkema mochten op Nijharen talent litten op de voetbalvelden van SC Jouren. In haar eigen gemeente Achkarspelen wien zij de grutte kampioen. En daar gaan ze nowhere voor. We werken vaak samen en ja, we gaan oren ik de kans van uw team om te zitten en ja, het kan wel goed. Voor mijn gevoel wel goed, want ja, winnen dan gaat het meestal wel goed. Een goed begin. De vrouwen gaan de volgende wedstrijden met volle moed in. Maar onderschatten toch ze net. Soms is het wel goed uit mijn business, maar soms is het wel slecht en dan is het wel weer goed. Ik hoop natuurlijk dat we gaan winnen, maar ja, ik ben natuurlijk net zeker. Want we hadden nog nooit zien hun spelen en ja, we weten niet hoe het gaat. Na een kwarte pauze worden de taarriedingen voor de volgende wedstrijden alweer dienen. Het is tijd om weer van start te gaan. Eerst ging het beetje alsof we sowieso zo'n vinden, maar dat was net helemaal het geval. Dus, maar we gaan inspelen, nou ja, we zijn trots, dat is het belangrijkste. Ja, ik ben heel blij. Echt geweldig. De vrouwen van de Wienroos binnen eerst in de pool eindigen. Dat betekent dat de finale steeds meer in de buurt komt. Maar ze binnen er nog net. De cruisefinales wacht je eerst op Harren. Ik verwacht dat we gewoon een stapje bij te zetten, want ik denk wel dat ze heel goed binnen. Het hudde werkje van de vammen uit groep 8 wie net genoeg. Ze verleren op het nippeke. We trokken ze uit het toernooi leien. Maar de vrouwen gaan mij de holle omheen waarom naar de Harkema. Ik wil graag eerst willen worden, maar ik ben wel blij dat we hier binnenkwamen. En we gingen vast te goed. We nog niet eens dachten dat we bij onze eigen regio daar zo'n winnen. Maar ja, we hier sowieso kwam, dus we zijn wel trots. Heel trots. Pas nou je goed naar elkaar, hou mij snel in.